We hebben wat mensen vragen hoe ze tegen 2007, wat er gebeurt in 2008 of andere reacties die hem zijn kennen hoort. Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you've got to. Love, love. 2007, die was voor tegenstier 2007. De tweede kleinzoon ook. Dat is de allerbelangrijkste. De rest kan niks verrekken. En 2008, wat brengt dus 2008? Ik vrees niet veel goeds. Zie dat je gezond blijft, bij Thijs een piltje pakken en een feestje in de bitter. En dan kom je nog een heel eind. Maar voor de rest, nee. Weinig hoop. 2007, die wat voor tegenstier het vandaag? In mijn aankomen jaren, we gaan gewoon hier gewoon. Dan bleef ik een stap maken had en nog een stap die in had. Maar je bleef in werk hier. Dan bleef met een klandizie, bleef dat lekker in, bleef met goed personeel. Dus ik tien in positief hier. En dan gaan we naar 2008. We hopen het een beetje uit te prijzen, dat de mensen komen blijven. Dat ze hier maar plezier winkelen en dan draaien we hier gewoon rond. Ja. 2007 had je ups en downs. Persoonlijk heb ik het wel goed hoor. Ik ben allebei de persoon, dus En 2008? ik hoop dat iedereen een beetje in harmonie met het leven kan. En trouw je in door kan. Onrecht en oorlog is een keer opgehoord. Het is wel een heel voornaam ding. Is er al wat vlees over? Hier, ja, de Christ. Wat heb je het meest verkocht? Vooral de relaties. Ja. Iedereen wil het hebben. En wat tevreden over hoe het gang is in werk in dit hier? Ja, zeker weten. Heel tevreden dit jaar. 2008, wat gaat dat brengen? Elke jaar weer wat anders. We zien het wel hoe dat gaat verlopen. Maar in ieder geval een protte vleesverkeer. Ja, zeker weten. 2007, wat vond je ervan? Ik vond het hectisch. Wij zitten hier maar in Bregen. Die willen graag hier op het horen, de ondernemers zijn. De levendigheid, dat binnen wij voor in het dorp. Dat die Bregen tegengeeft, dat is alles hier dingen. De meeste maar de levendigheid. Dus 2008, wat moet er gebeuren? Nou, de Bregen blijft gelukkig hier Ja. en wij moeten meer actie voeren. Om die dropveertieren wat levendig te houden. Ik kies er toch maar een oud eerste, maar ik wil net dat dat terugkeert. Nou, misschien. Nou, zet het ding onder. Het is nog goed. 2007 het voor jou wel een speciale betekenis toch? Ja, wij hebben dus een vreselijk soort geluk gehad met uw kavel. Wij wonen alleen maar kavel 90 hè. En liet de notaris dus als eerste nummer loeken. Dus we mochten direct dus kavel uit het zikje die te hebben. En dan hopen we dat we begin maart dat we erin kennen. En 2008 zit dan in het teken van? Verhuisje. Nou ja, en uw eigen huis wat nog voor de toekomst. Ja. Dat hopen we dat dat lukt. Wij komen van de oliebal, Bagger. Nou, morgen maar even. Morgen. Ja, morgen hebben we oliebollen. 2007, wat voor tekens stier het voor jou? Gaat het goed naar ondernemers van werk hier? Nou ja, iedereen doet zijn best, ook fantastisch. En ik ga 2008, dat ballenprijzen die hier nog heeg. Daar heb ik verder nog niks van je. Oké, wij kennen dezelfde kwaliteit in ieder geval van Die wordt net minder. Nee. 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 Vrienden. Wij zijn benijd was het over 2007 vondst. Nou, heel opvallend. Het hele dorp in actie om beweegbare hal van de brug. Met zoveel invloed dat de gemeenteraad voor 100% akkoord was ermee. Om minstens 5 jaar straks beweegbaar te houden. Nou, dat vond ik een leuk ding voor 2007. En 2008, wat gebeurt er dan? Nou, ik hoop dezelfde gezellige dingen als afgelopen jaren, joh. Ik denk dat het ook wel een bewogen 2007 achter die list. We zorgen hier uit op vanzelfs Grut Palmer, want dat is natuurlijk een onderwerp wat werk in ons spreekt. Die punt, hè. Het gaat net zozeer omdat het in het plan is, maar meer om de vorm hoe het deel zetten is. Ja, gewoon wat ik gewoon jammer vind is dat met Warga wordt allemaal genoemd in beschermde dorpsgezicht. En dan denk ik van dat je juist wat moet bewaren van wat ooit is aangemerkt als iets wat mooi is. En zelfs als met dat brugje wordt beloofd van het blijft open en dan als puntje bij paaltje komt gaat het dicht. Zo word je eigenlijk een beetje voorgelogen door de gemeente, omdat zij alleen maar voor het geld gaan. Ja. 2008, dus zit ik in de Sportstichting. Wat gebeurt er mooi? Het trainingsveld goed zou mogen worden. Eigenlijk denk ik ook van dat het mooi zou zijn als er een soort sportbaan omheen kan komen, waar eventueel dan later geschaatst kan worden. Maar ja, dat zijn dingen die gezien de financiële toestand nu niet direct haalbaar zijn, maar je weet wel. Wat is het 2007 mij gebracht? Wat zonder we hebben knaap borgen en verder van de rest get begooid. 2008 zit het teken van verantwoord frituren. Dat doe je altijd, hè? Daar wees ik hier met heel grote sneeuw in Winterberg daar. Ja, dank wel. En voorzichtig maar de voort. Zo dan proberen ik wel eens wat oors dan skiën en dan gaat het helemaal goed. Nou, dat is aardig slagen, hè? Dat is er aardig bij komen. Ja, dat is erbij gaan. Nou ja, bij wie nemen we benijd hoe het maar de winterskilder gaat, maar die is net thuis natuurlijk, want nou, maar hij zit in het hok.
Nou, dan maken we dat. Ja, we zijn echt benijd naar de winterskilder. 2007, wat heeft dat voor jou gebracht? Ik heb werken en ik goede zaken niet, jongen. Ja, lekker gewoon terugpielen. 2008 moet een werk zich al behoorlijk vol. De toekomst is, ja, de eerste 2, je weet het nooit, dat zit wel goed, ja. Nou, wij zijn wel een beetje benijd naar hoe het met de bejaardenvleet gaat. Wij hebben het idee dat het net meer zo'n bejaardenvleet is. En dit is nog wel een mevrouw, Jels Bergsma. Dat is wel een van de oudjes. En de komt al om, door van Slaat. Ik ben op 12 naar de Oosten. Kopersboortje de Oosten. Die is 91. Hoe oud ben je? 86. 86, nou ja. 2008, wat maar dat brengen, Jels? Dat zijn we hopen dat we dat nou weer bereiken kennen. Het rennen wordt ze mee, ja, het wordt al minder Ja. allereerst. Hè? Daar kan je niks van zeggen. Nee. Hartstikke bedankt. Ja. Gouden warmte weer in. Dik in nader. Oké, Jels. Heel bedankt. Ja, oké, dag. Doei. Ben je terug? Ja, win erop. Want je kent het paardje vanzelfs. Ja. Wat is 2007? In wat voor teken staat het voor jou? Nee, gezond voorverang. Nee. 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 Nee, hè? En 2008? Gezondheid, hè? Gezondheid. Dat is het belangrijkste. Wat het belangrijkste. Ja, dat is voor mij het belangrijkste. Mooi zo. hè? Nou, gauw terugrennen. Nou, we pakken die bel. Elektronische. Ik ben wel benieuwd. Maar we toch een krijg, zien we er eens inpakken. Nou, zoveel is het nog net. Maar ik denk wel eens, nou, wat ik wel net maar dat ja. 2007 staat bij Jimmy teken van. We zijn net dagelijks door aan de wandelen, maar dat we voortgaan. 2008, daar zit de verhuizing zit dan te komen zelfs. Ja, dat wordt wel oktober. Hè. Dus je zou mij naar verschijnen en je weer terug de woorden scharrelen. Dat mag ik. Ja. Dat mag ik. Ja.